zijn wij hier met een vakwerk. Wij als stichting wij willen eigenlijk een podium bieden voor andere organisaties om hele mooie evenementen of activiteiten te organiseren. En vakwerk Burgum, een organisatie die al heel lang bestaat, een hele mooie kunst maakt of faciliteert. Die zei, kennen wij net wat mij andere organisaties bij Jim in de fabriek onder andere het Achterlaan en Modesto doen organiseren. Vakwerk is verrassend, ambachtelijk, kunstzinnig. En wij willen leegstaande winkelpanden willen wij invullen met kunst. Dan gaan we kerstmarkt in de oude malfabriek. Je bent net laat. Nee, wij zijn net laat. Maar te laat is nooit goed natuurlijk. Dus, en je moet een beetje, ze binnen natuurlijk een hele prutte van dit soort markten. En je moet een beetje aan de voorkant wijzen. En wij zijn net een kriesmarkt. Wij hebben kunst, we hebben kerst en we hebben kiets. En dat maakt het dat wij bijzonder zijn ten opzichte van de gewone kerstmarkten. Nou, het is heel leuk dat we maar alle mensen die hier in die modefabriek al bezig hadden binnen, dat die echt mij wilden trouwens. Zodat de muziekvereniging, de woordzang erbij betrokken kon worden. En Modesta mij douchen, dan is dat natuurlijk een extra, dat is echt wel een happening zo'n bak. Wij verzorgen theaterlessen voor kinderen, jongeren, binnenschools en buitenschools. Heb je al voorstellingen hier op de kerstmarkt? Het is goed bezet. Ja joh, het is echt ongelooflijk druk. Dat hadden we niet verwacht. Maar ze is achter me een reuring, saffele meesken, saffele plezier. Dat hebben we nodig op dit moment. Hier zou veel mensen verwachten. Nee, we zijn overweldigd. Hè? Adriaan Groffe zei het al van het Achterlaan. We moesten Bobbe de deur dichtdraaien, want ik denk dat er wel 200 man binnen zitten. Nou, dit is voor ons gewoon echt een gigantisch succes. En we hopen dat we op deze voet echt de toekomst zien kunnen met deze geweldige locatie in Burgum.